Dionysus? Dionysus heeft me heel erg geholpen om mij meer in mijn man zijn, mijn mannelijke kracht neer te gaan zetten. En ik kom zelf uit een gebroken gezin, om het zo te noemen. Mijn ouders zijn gescheiden. Ik heb op een gegeven moment, toen ik 11 jaar was, het contact met mijn vader verbroken. Voor heel mijn puberteit. Dus ik heb helemaal geen mannen voorbeeld in mijn leven gehad. En ik wist dus eigenlijk ook niet hoe ik mij als man weer heel neer moest zetten. Dat heeft me dus van heel het stuk van mijn vroege leven eigenlijk worden dwars gezeten. En pas later gewoon kunnen aanvoelen van oké, die mannelijke kracht heb ik dus in mezelf te gaan vinden. En ook wel mensen om me heen verzameld die me daarin hebben ondersteund. Kijk, als je vader ontbreekt, kun je altijd gewoon een soort leraar of initiator of iemand in die rol aantrekken die je daarmee kan ondersteunen. En ja, die was dus dat ook een voor mij. Je hebt een prachtige reis gemaakt naar Egypte. Ja, ja. En daar heb je Akhenaton ontdekt. Ja. Wat betekent deze voor jou? Ik ben naar Amarna geweest, de stad waar Akhenaton geleefd heeft. En ik heb dan een hele bijzondere ervaring gehad in het koningschap. Dat ik gewoon echt enorme energieën door mijn lichaam voelde komen wat zo heftig was dat ik bijna gewoon pijn deed. En vanaf die tijd ben ik een beetje gaan kijken, ja, maar wat heb ik dan met Akhenaton te maken? Dat was ik wel even benieuwd naar. En ja, gaandeweg een beetje de rol toen uitgevallen van oké, ik ben daar ook geweest in die tijd. En ik heb ook de opbloeien zien komen van de hele zonnevering, om het zo maar te noemen. Maar ook gewoon de kracht van het licht. Ja, we zitten nu in de herfst en nu ontbreekt die behoorlijk. En heel veel mensen hebben last van met depressies bijvoorbeeld. En ja, goed, ik weet dat lichtkracht dan heel veel bewerkstelligen. En ook de fantoompijn heeft mij in contact gebracht met een ander lichaam van mij, een ander lichtlichaam. Sommige mensen als aura of K-lichaam opzijden of zo. Dat is wel een lichtlichaam eigenlijk. En daar ga je dus op een hele andere, subtielere manier voeding mee krijgen. Want wie was Akhenaton eigenlijk? Akhenaton was een farao van de Achtende dynastie. En die heeft eigenlijk geprobeerd om het hele conventionele godisch systeem omver te gooien eigenlijk. Hij heeft eigenlijk alle goden aan de kant gezet en gewoon één symbolisch symbool van de zonneschijf daarvoor in plaats gezet. Als symbool van er is één bron waar alles uit voortkomt. En waar we ook allemaal zelf deel van maken. Dus eigenlijk is hij de voorloper geweest van de eenste bewustzijn, om het zo te noemen. In de piramide in Egypte zijn ook hiërarchieven gevonden van een vliegtuig, helikopter en een UFO. Was je daar van de hoogte? Dat is een aanbeeld, ja. Wat heeft een UFO volgens jou daar te zoeken? Dat is een beetje vaag gebied, maar ik ben er wel van overtuigd dat we ons leven lang al bezocht zijn door buitenaardse invloeden. En hoe je nou een naampje geeft of een vormpje geeft, is voor mij niet zo belangrijk. Maar er is veel meer dan wij met ons zichtbaar ook kunnen zien. In je boek las ik ook dat je een kristallen schedel mee had genomen om te mediteren in verschillende piramides daar. Ja. Hoe helpen kristallen jou? Kristallen zijn in staat om bepaalde energieën en informatie op te slaan. Dus met dat ik in Egypte kreeg ik al te voelen van oké, bepaalde kristallen schedel mee. En dat is iets van nou, ik ben zo'n stuk blok kristal mee gaan slepen, maar dat was kennelijk nodig. En kennelijk pik ze daar van die energie wat op door alleen op daar te zijn en breng ik het ook weer terug mee naar Nederland. En De piramides van Gizeh staan precies zo gesitueerd als het sterrenstelsel Orion. Mm-hmm. Op 21 december 2012 staan deze sterren precies boven deze piramides. Wat gaat er dan volgens jou gebeuren? Voor mijn gevoel is het al lang gaande. Het is gewoon een soort bewustwordingsproces waar heel veel mensen nou ineens in terecht zijn gekomen. En ik geloof niet dat het alleen maar op één dag is of zo. Ik denk dat het voor heel veel mensen al lang gaande is. En welke veranderingen zie je nu al gebeuren? Je ziet gewoon heel veel dingen van oude gedragspatronen die losgetrild worden. Relaties die niet meer passen, dat die gewoon een stuk gaan. Er gebeurt gewoon heel veel, zeker dit jaar, dus is heftig. Ja. In je boek geef je naast je eigen ervaringen ook veel informatie. Heb je deze informatie zelf allemaal uit boeken gehaald? Gedeeltelijk. Ik heb best veel gelezen om een beetje achtergrond te krijgen.
maar ook een hoop dingen doorgekregen. En tijdens het proces van het schrijven werd ik gewoon iedere ochtend wakker. En dan schrok ik wakker en dan pakte ik een bloknootje en dan schreef ik dat helemaal vol. En dan ging ik achter de computer zitten om te verwerken in mijn verhaal. Maar het was ook wel belangrijk dat ik ook een beetje historische achtergrond leerde kennen via die boeken. Om te kijken van hoe past mijn verhaal nou in het algemene verhaal? En waar past het ook weer niet? Want ik ben ook dingen bijvoorbeeld over Agnaton tegengekomen. Waar sommige mensen gewoon heel negatief over schrijven. Als een soort iemand die het monotheïsme wilde invoeren. En natuurlijk de hele christelijke kerk heeft daar natuurlijk veel kapot in gemaakt. Maar hij had dan zijn eigen zienswijze op. En hoe kreeg je deze informatie door? Soms werd ik spontaan geleid naar een bepaald boek dat ik moest gaan kopen. Waar ik dingen in terug was en denk van daarvoor heb ik dat boek dus nodig. Maar ook van gidsen en helpers uit andere dimensies die me bij hen geholpen hebben. Is elk mens in staat om deze informatie te ontvangen? Ja, ik denk ik wel. En hoe kunnen mensen dat bereiken? Door naar zichzelf te gaan, naar binnen te gaan, naar stil te worden. Dat is de enige manier. Je geeft consulten. Met welke problemen en klachten kunnen mensen bij jou terecht? Eigenlijk met alles. En veel dingen zitten heel diep verborgen. En zijn soms moeilijk te pakken. Als ik bijvoorbeeld kijk naar mezelf. Ik heb heel veel gedaan met teruggaan naar vorige levens. Om te kijken van wat zit daar dan voor pijnpunten voor mij. En dat noem ik dan eigenlijk de fantoompijn van de ziel. Of pijn die je wel kunt voelen, maar niet meer echt voeding hebt. Waar komt het echt vandaan? Het, zeker als het in vorige levens zit, dan is het ook heel moeilijk om dat te pakken. En vaak zijn het hele subtiele dingen. Je geeft ook workshops. Mm-hmm. Wat voor workshops geef je? Ik geef teken- en schilderworkshops. Maar de achtergrond is daarvan wel het stuk spirituele bewustwording. En dan is het tekenen en schilderen eigenlijk alleen maar een middel om daartoe te komen. Dat is niet het belangrijkste zelf, nee. Hoe werkt dat proces dan om dichter bij jezelf te komen? Nou, op het moment dat je iets tekent of schildert of zo, maak je een plaatje van wat er binnen je gebeurt. En vaak kan ik dat bij mensen verduidelijken. En soms krijg ik ook wel dingen door die ik dan kan benoemen. Maar ook door echt iets fysiek gemaakt te hebben, kun je het ook gebruiken van meditatie en kan daar ook een bepaalde emotie wel loskomen. Op je website staan je schilderijen vermeld als healing art. Ja. Waar houdt dit in? Toen ik nog niet zo lang aan het schilderen was, heb ik op een gegeven moment een term doorgekregen, healing art, om te gaan gebruiken bij mijn schilderijen. En op dat moment had ik zoiets van, is dit nou iets voor verheven term? Wil ik dit wel? Durf ik dit wel? Nou, op een gegeven moment heb ik het wel aangedurfd. En uiteindelijk ben ik gewoon verder gaan schilderen, gewoon nog niet echt wetende wat ik aan het doen was. En toen later, toen begon ik te merken bij mensen die naar mijn schilderijen keken, dat er gewoon heel veel met hen gebeurde. En dat ik ook kon voelen wat er bij hen gebeurde, dus ik kon me echt op afstemmen. En door de jaren heen is daar een hoop symboliek in verschenen en is het voor mijn gevoel steeds sterker geworden. Ja. Je maakt inderdaad veel gebruik van symbolen, geometrie en kleur. Ja. Hoe werkt dit in op de mens? Ik gebruik de kleur van de chakra's, dus de chakra's komen ook in je lichaam terug, dus daar werken ze direct op in. Maar de symbolen gaan wat op een onbewustere manier werken die er binnen door. En heel veel mensen zijn bezig om geometrie een beetje verstandelijk te analyseren. En dat is eigenlijk niet helemaal wat het bedoeld is. Het is meer iets om gewoon gevoelsmatig binnen te laten komen. Ik zag dat je ook in je schilderij Flower of Life hebt gebruikt. Ja. Wat is de betekenis van Flower of Life? De Flower of Life is een eeuwenoud symbool wat in Abydos in Egypte onder andere is gevonden. En het stamt uit de tijd van Atlantis, maar het gaat er nog veel verder terug. En het is een symbool wat uit een hoop cirkels is opgebouwd. En als je de kruisende knooppunten van de Flower of Light gaat verbinden, dan kun je er allerlei geometrische figuren in gaan vinden. Dus er zit eigenlijk heel veel in verstopt. Ik zag ook dat je een graancirkel in een van je schilderijen hebt gewerkt. Ja. Ben je er zelf ook geweest? Ik ben zelf in graancirkels geweest in Nederland en afgelopen zomer ook in Engeland. En dat was voor mij een heftige ervaring om daar gewoon naar te zijn.